Twee vrouwen, geschreven door Hallie Müller. Uitgegeven door De Bezige Bij in 1975. De titel Twee vrouwen is twee vrouwen omdat het over de twee hoofdpersonen gaat. Het gaat over Laura Tinhuizen, de persoon waarin we het zien, een oudere vrouw die zoekt naar liefde, en Sylvia Nithard, een jonge vrouw die meteen verliefd wordt op Laura. Er is ook Alfred Boeken, de ex van Laura en een toekomstige vriend van Sylvia. Laura en Sylvia ontmoeten elkaar en het is gelijk liefde op het eerste gezicht. Ze gaan bij elkaar intrekken dezelfde dag nog. Wanneer Laura en Sylvia naar het Orpheus Vriend theaterstuk gaan, is het begin van een slecht einde. Wanneer Laura hoort dat Sylvia en Alfred met elkaar zijn gaan slapen, is Laura hart gebroken. Ze hoort het nieuws van de ex van Alfred. Wanneer het blijkt dat Sylvia zwanger is geworden voor Laura, is het een conflict. Het thema van het boek is homoseksualiteit en heartbreak. Het boek is geschreven in de ik-vorm en is geschreven in de oogpunt van Laura. Het is een psychologisch roman omdat het boek laat zien wat Laura denkt van de gebeurtenissen. We bevelen dit boek zeer aan en hopen dat jullie meer informatie hebben gekregen hiervan.